Hallo allemaal, welkom bij de weekreading voor 8 tot en met 14 oktober. Ik gebruik deze week een nieuwe camera met een nieuwe microfoon en we gebruiken deze set. En ik had net een opname gemaakt, maar ik was vergeten de microfoon aan te doen. Dus dat schiet niet op, dus ik herhaal hem wel. Ik heb de kaart al geschud en ik heb daarvoor deze set gebruikt. Mystical Wisdom. En het mooie van die set is dat terwijl het schudden was, had ik net ook al uitgelegd, maar dat doe ik nu even overnieuw. Dat ik deze week op 11 oktober heb ik de Healing Levensmissie, de Levensmissie Healing. En die healing is voor jou als jij graag meer stappen wil zetten op weg naar het vervullen van je levensmissie, aan het uitvoeren van je levensmissie. Maar als je nu het gevoel hebt dat je nog veel te klein houdt in je levensmissie, überhaupt veel te klein houdt in je leven. Het helpt je in je grootheid te stappen. Het helpt je in je vertrouwen te gaan stappen. Het helpt je meer zichtbaar te worden. Het helpt je ook in groepen. Dat je overheid, als iemand je vraagt, wat wil je bereiken? Dat je dan niet kleiner wegkruipt. En dat je gewoon echt voor jezelf kan gaan staan. Dat is voor de healing voor deze week. Maar laten we nu gaan kijken wat de kaarten voor deze week hebben. Het zijn geweldige kaarten, echt waar. Ik weet het, want ik heb net al een reading lopen doen die niet goed is opgenomen. De allereerste kaart gaat over moed. En wat je daar heel erg mooi in ziet, is dat daar de tijger in zit en dat kleine kind. En het gaat over de moed vinden om inderdaad in je grootheid te gaan stappen. Inderdaad dus in die levensmissie te stappen, maar gewoon in je zijn te stappen. In te durven zijn wie je bent. Vind de moed en ga net als een kind die gaat soms, heeft een idee voor zich en heeft soms nog niet het idee van die hele wereld voor zich en met al die stemmetjes in de hoofd, oh, dat kun je niet maken, of dat kun je niet maken, of dat kan toch niet, of dit kan toch niet. Weet je, die gaat er soms zo onbevangen in. Ga net als een kind onbevangen in de acties die je voelt. En laat je niet tegenhouden door al die stemmetjes die je hebt in je hoofd, die dan zeggen van, ja, maar Marleen, dit kan niet. Of die zeggen dan tegen jou van, ja, maar dat kan toch niet. Of wie ben jij nou om dat te doen? Negeer gewoon die stemmetjes. Ga ervoor. Want het gaat er niet zozeer om dat je dan meteen misschien al de meest optimale resultaten haalt. Maar iedere actie waarvoor jij de moed vindt om die te zetten, om die te doen, is een moment waarop je kan leren, waarop je ervaring op kan doen, waardoor je kan groeien, waardoor je verder kan groeien. En waardoor je kan leren het nog optimaler te doen dan dat je nu al doet. Dus om meer uit jezelf te halen dan dat je nu doet. Dus ga ervoor, ga voor die opbloeien van jezelf vanuit die rust. Want een lelie is ook een hele rustige bloem, maar is ook een hele sterk ruikende bloem. Dus op die manier, doordat je in actie gaat, laat je toch je spoor achter, laat je toch je voetstappen achter en maak je verschil meer dan dat je doet als je niet die moed vindt en niet in die actie komt. De tweede kaart is ook heel gaaf en die gaat over Animal Bond. Nou, die is wel echt heel erg geweldig, want afgelopen donderdag was bijvoorbeeld Werelddierendag en toen had ik de totemdierreadingen in de aanbieding gedaan. Maar het is blijkbaar opnieuw tijd om te luisteren naar de totemdieren, om te luisteren naar de dieren om ons heen. Dus niet alleen naar de totemdieren, maar naar de dieren om ons heen. Wat willen ze ons laten zien? Wat spiegelen ze ons? Wat kunnen we van hen leren? Echt waar, de afgelopen maanden heb ik echt ontdekt dat de natuur ons zoveel mooie spiegels voorhoudt. Inspirerende spiegels. Of het nu gaat om mijn huisdieren die zeggen, ik heb nu tegenwoordig alleen nog maar 3 katten over. Ik kom echt van over meer dan 200 huisdieren en ik zit nu nog maar op 3 katten. En weet je, maar die laten me zien dat er ook naast, weet je, eten en spelen ook tijd is voor ontspannen. En dan niet zomaar, maar echt volledig in de overgave voor de zon of voor het genot en de plezier en de rust die ze ervaren. Weet je wel, en heerlijk op hun rug liggen en te liggen. Of als het gezond is, dan echt in de zon gaan liggen en daarvoor echt volop genieten. En het is misschien een geweldig idee dat jullie hier onder de video een foto delen van je huisdier die dat doet. Of misschien heb je wel andere dieren die jou inspireren. Zo was er een tijd terug een bordje dat langskwam. En dat ging over de stadium van de rups tot vlinder. Rups, kokon, vlinder. Die zo'n mooi proces, ontwikkelings- en groeiproces weergaf, die we ook als mens ondergaan in onze groei, die verschillende stadia. Of misschien kom je wel veren tegen en wil je die foto's met me delen, omdat die veren een bepaalde tekenis hebben. En dan zal ik ook zorgen dat ik naast deze video ook een post met je deel,
over de betekenis van veren. Want veren zijn bijvoorbeeld een teken van boven. Een teken vanuit het hiernamaals van onze dierbaren, die ons berichten willen sturen of aanmoedigingen willen sturen. Hetzelfde geldt trouwens voor vlinders. Nu zitten we wel in een tijd, vind jij, dat het misschien lastiger is om vlinders te zien. Maar vaak worden vlinders ook geassocieerd met een boodschap van een dierbare. Dus misschien als je vlinders ziet, check dan. Waar was ik mee bezig met mijn gedachten? Waar heb ik me vandaag zorgen over gemaakt? Want soms zitten er dan in die boodschappen weer aanmoedigingen, aanwijzingen over de juiste richting om te volgen. En zo laten de dieren ons dus inspireren. In de tijd dat we nog een hond hadden, Snowy, dat was een bull terrier. Nou, die ging zo echt een gekke 5 minuten. Dan ging ze als een gek heen en weer door het huis en de tuin en racen. Maar dan ging ze er gewoon voor. Weet je, ze hebben niet te zien. Ik ga voor de actie. En dan ging ze, weet je wel, met de actie van die we nodig hebben bij Moed. Ging ze in de actie en dan ging ze ervoor en dan ging ze knallen. En daarna ging ze weer heerlijk in de rust. Ik kon ze ook in die volledige overgave gaan zitten. Dus opnieuw is dat een dier die aangeeft de balans tussen actie, rust, voeding en, weet je wel, balans. Dus laten we eens delen eens met hoe dieren in jouw omgeving jou inspireren en wat ze voor jou betekenen. Ik zou dat geweldig vinden als jullie dat bijvoorbeeld onder deze video willen doen. En ja, weet je, de dieren willen ons de weg wijzen. En het mooie op dit moment is bijvoorbeeld dat ik zie in één keer ook allemaal ganzen staan. Weet je, op dit moment, ik zit in een gebied van Nederland waar heel veel ganzen overtrekken, omdat ze op die doortrek zijn. En dan zie je soms door de ene dag, hup, boven het huis richting het noorden vliegen. En de volgende dag vliegen de hele groep weer richting het westen. En ik denk, wat willen jullie nou? Maar ze gaan daar naar de plek waar ze nu het beste kunnen vertoeven. Dus op welke plek kan jij nu het beste te vertoeven? Zit je nog wel op je plek? Of mag jij ook jij gaan overwegen om te gaan naar die andere baan, naar een andere woonplek? En is het misschien voor jou de tijd om ook te veranderen van locatie? Ook daarin wordt je uitgedaagd om te doen. En nou snap ik waarom ik deze reading overnieuw moest doen. Dat stukje ontbrak dit. En de laatste kaart is Facing Your Fears. Ja, weet je, nou, angsten hebben echt een mega heftige impact op je leven. En we onderschatten de kracht van angst en hoe diep dat op je in kan werken en hoe diep dat zijn sporen kan laten. En zeker ook met dingen die op jonge leeftijd zijn gebeurd, die worden op een hele andere manier ervaren en dus ook vaak veel groter gemaakt. En veel groter gemaakt dan misschien noodzakelijk is. Maar toch kunnen dat soort angstervaringen ons nu nog vandaag de dag nog steeds belemmeren en beperken en ons leven bepalen. Dus het is heel belangrijk dat je zicht krijgt op waar jij je laat tegenhouden door angst. Bij de kaart moed had ik het al gehad over niet in je grootheid durven stappen. Dat je bang bent misschien wel voor de mening van anderen, de kritiek van anderen. Wat zullen andere mensen misschien wel van me vinden? Ook dat is een vorm van angst. En kijk, aan dat soort vormen van angst wordt gewerkt in de levensmissie healing. Weet je, om je meer in je grootheid te stappen. Maar je kunt ook vormen van angst hebben die hebben te maken omdat je hebt gezeten in een toxische relatie. Omdat je misschien wel problemen hebt gehad op je werk. Of omdat je gewoon hele heftige dingen hebt meegemaakt op het gebied van ziekte. En dat je angst bent om voluit te leven. Omdat het leven jou zo vaak zware klappen heeft gegeven. Dat je angstig bent om je kwetsbaar op te stellen. Kijk, voor dat soort zaken is bijvoorbeeld de healing voor beide angst en onzekerheid van 25 oktober een aanrader. Dan gaan we daarmee bezig. Maar wat dan wel heel helpvol kan zijn, of heel helpend kan zijn, ik gooi Engels er doorheen. Ik ben heel veel in het Engels bezig geweest vandaag. Is dat jouw blinde vlekken, je blinde plekken, dat waar die hoofdband om het hoofd zit, op die kaart. Dat jij zichtbaar krijgt, waar laat ik mij beperken door angst? Dus vraag dat maar eens. Waar speelt angst een rol in mijn leven? Laat het maar boven komen deze week. Laat het maar van zichtbaar worden langzamerhand. Op de manier dat jij het aan kan. Zodat je misschien zelf al stappen kan zetten in die angst. Maar dat je ook een zicht krijgt op hoezeer angst jouw leven bepaalt en beperkt. Want dat is mega belangrijk, dat je dat ook inziet en dat je dat begrijpt. Want als je dan mee gaat doen aan die healing voor beide angst,
Dan weet je ook waarvoor je kunt kiezen. En dan kun je je optimaal mogelijk laten ondersteunen. Help me maar in het voorbijgaan aan die angst en onzekerheid. En dan kan die healing alleen nog krachtiger hun werk doen. Nu heb ik dus 2 verschillende healingen staan voor de maand oktober. Nog 2 healingen staan. De healing levensmissie, daar vraag ik €35 voor. Omdat we gaan tot op DNA niveau, een levenscontract niveau. We gaan echt op heel veel niveaus werken. En ik wil dat je echt bereid bent om in je grootheid te stappen. En voor die healing vraag ik echt een commitment, een bijdrage van €35. Voor de healing voor beide angst en onzekerheid, eigenlijk doen we net zo gigantisch, of bijna net zoveel. We werken ook daarin tot op DNA niveau, want angst verandert je DNA. Dus willen we werken aan angst, willen we werken aan de bron aan angst, en willen we zorgen dat angst niet verder door gaat werken in jouw familielijn, dan is het ook nodig om tot op DNA niveau aanpassingen te doen. En gelukkig kan ik dat met mijn healing. En kan ik dat zelfs op groepsniveau op afstand. Dus dat kunnen we mogelijk maken voor je. Maar omdat ik de hele zomer daarvoor al €17,50 heb gevraagd. Want we hebben al 3 keer healingen gehad erin. Vraag ik dat nu ook €17,50. Maar voor degenen die hebben meegedaan aan de wereldketen healing. Jullie hebben een speciale code ontvangen waarmee je met korting mee kan doen. En dan geef ik je een tip. Ik heb gezegd die korting is de hele maand oktober geldig. Dus ik geef aan jou de opdracht om te bedenken of en hoe jij zo optimaal mogelijk gebruik kan maken van de code. Want wat denk je? Is het slim om dan misschien in 1 keer alles te bestellen? Of zou het misschien slimmer zijn om verschillende bestellingen te doen en dan keer op keer die korting toe te passen? Het is aan jou hoe je het doet. Het maakt mij niet uit. Je mag ook denken, Marleen, ik steun je. Ik gebruik de code niet. Ik vind het geweldig wat je doet. Ik doe het gewoon zo. En sommige mensen hebben die code ook niet, dus die betalen gewoon de volle prijs. Dat maakt ook niet uit. Ik heb vaak genoeg acties, dus ook voor jou komen de kansen dat je een keertje met kortingen mee kan doen. Maar die afgelopen wereldketen healing was gewoon zo geweldig en we hebben met zo gigantisch veel mensen van start gegaan. Ja, dan word ik gul en vrijgevig en dan ga ik in die mode van geven, geven, geven. En dat doe ik ook in mijn healing. Ik ben er voor jou voor de volgende gezet. Ik ben er ook met de dagelijkse inspiratie voor jou. En ook daarin vinden velen van jullie zoveel steun. Dus haal uit deze weekreading wat je kan. Benut het. Zet je stappen en deel die foto's van bijvoorbeeld die veren die je vindt. Je dierenfilmpje, die dierenfoto's. Ik ben zeer benieuwd wat jullie allemaal te delen hebben. En graag tot de volgende keer. Dank je wel.